eigenlijk niet alleen. Ook met jullie gelukkig. Ik ga het verhaal voorlezen van de draak. Wie van jullie is er al bij de draak geweest hier? Dat zijn al een heleboel kinderen. Als je nou nog niet bij de draak bent geweest, moet je straks maar even gaan kijken. Want het is wel een beetje spannend. En ik hou van spannende verhalen. En daarom ga ik vandaag het verhaal van de draak voorlezen. Toen ik nog een kleine jongen was, dat vertel ik even voordat het verhaal begint, ging ik namelijk ook naar de draak toe. En als je dan naar de draak toe gaat, dan zie je daar zo'n kroon en die kan je dan vastpakken. Maar als je hem vastpakt, dan komt de draak naar je toe. En dat vond ik altijd zo vreselijk eng. Maar ik ben gelukkig nooit gepakt. En we gaan kijken of dat in het verhaal ook niet gebeurt. De draak. Er was eens een koninkrijk dat geregeerd werd door een goede koning. In de schatkamer van zijn kasteel bewaarde hij een ijzeren kroon. Die kroon werd al eeuwenlang doorgegeven van vader op zoon, van koning op prins. In oude boeken stond geschreven dat het goed zou gaan met het land zolang de kroon in bezit was van de koning. En daarom paste die er ook heel goed op. In de bergen ten noorden van het koninkrijk woonde een heks, die jaren geleden door de koning was verbannen. Ze was weggestuurd omdat ze al een paar keer had geprobeerd de kroon te stelen. Gelukkig was het haar nooit gelukt. Maar op een ochtend werd de koning ruw gewekt door een lakei. Majesteit, majesteit, word toch wakker, zei de lakei. De koning droomde net over een bootreisje. Hé, wat? Wat, zei de koning, is er iemand verdronken? Nee, zei de lakei een beetje paniekerig, het is nog veel erger. De kroon is weg. De koning was meteen klaar wakker. Hij sprong uit bed en hij riep, alle hens aan dek. De kroon is weg. In zijn lange nachthemd rende hij met de lakei naar de schatkamer. Daar stonden de schildwachten een beetje bedremmeld bij de open deur. Ze hadden net even een dutje gedaan toen de kroon gestolen werd. Het was vast de heks, zei een van hen. Majesteit, majesteit, klonk het opeens opgewonden. Daar kwam de poortwachter aangehold met een brief in zijn hand. Een boodschap van de heks. Lees voor, zei de koning. De poortwachter schraapte zijn keel. Het is op rijm. Nu heb ik u waar ik u hebben moet. Mijn hart is bitter, mijn wraak is zoet. De kroon die u altijd al bezat, behoort nu tot mijn Lombardische schat. Een erezaak, een mooie taak voor mijn gevleugelde draak. Er liep een rilling over de rug van de koning. De Lombardische schat. Verschrikkelijk, riepen ze allemaal. De gevleugelde draak. Rampzalig, klonk het als uit één mond. Met de onvriendelijke groeten van de heks staat er nog onder, zei de poortwachter. Iedereen wist van de Lombardische schat. Het was een goed gevulde kist met gouden munten en diamanten. Hij stond in een grot en werd bewaakt door een angstaanjagende draak. En nu zat de ijzeren kroon ook in die streng bewaakte schatkist. De koning zag er heel bedroefd uit. Zijn slaapmuts zat een beetje scheef. Wat moeten we nou doen? Zei hij. Niemand kan die draak verslaan. En wat zal er van ons zo'n mooie land terechtkomen? We zien het wel, zei de koning. Wie weet is het allemaal bijgeloof, dat met die kroon. Maar het was geen bijgeloof. Vanaf die dag ging het steeds slechter met het land en het volk. De winters waren bitter koud en veel mensen werden ziek. Er kwamen aardbevingen en overstromingen en de zomers waren zo droog dat alle oogsten mislukten. De mensen werden armer en armer. De koning had geen idee wat hij daarmee aan moest. Hij wist niet wat hij moest doen. In hemelsnaam, dan moeten we toch maar een paar ridders op die draak afsturen, zei hij hoofdschuddend. Hij had altijd een hekel gehad aan vechten. Daarom was hij nu juist zo'n goede koning. Maar nu moest het maar. Het wordt tijd dat we de kroon weer terugkrijgen, zei hij vastberaden. Vlak bij de grot van de draak woonden twee kinderen op een boerderij. En die kinderen die heten Vico en Bella. Bella kon prachtig zingen. En dat deed ze dan ook de hele dag.
Fico was al best groot en hielp zijn vader vaak op het land. Maar hij hield altijd even op met werken als het betoverende gezang van zijn zus over de velden klonk. Ook alle dieren luisterden stil naar Bella. De geiten stopten met mekkeren, de kippen vergaten te kakelen en zelfs de haan hield zijn snavel als ze zong. Maar deze keer klonk er een heel ander geluid. Hoefgetrappel. Fico stond net te hooien toen er een legertje van wel 20 ridders langskwam. Hij begreep meteen dat ze op weg waren naar de grot van de draak. Met zoveel ridders zou het toch moeten lukken om het beest te verslaan. Dat wilde Fico wel eens zien. Hij gooide zijn hooivork meteen neer en holde achter ze aan. De grot lag halverwege een steile berghelling. Onder aan de berg zag Fico de paarden van de ridders al staan. Hij klom voorzichtig naar boven. In de grot was de strijd al in volle gang, dat kon hij duidelijk horen. Nieuwsgierig ging Fico naar binnen en wat hij toen zag, zou hij zijn hele leven niet meer vergeten. De enorme draak stond gebogen over de schatkist. Woest zwaaide hij zijn kop heen en weer en er kwam rook uit zijn open gesperde neusgaten. In het schemerduister van de grot zag alles er aanstaanjagend en onwerkelijk uit. Rond het briesende en grommende monster stonden de ridders die hem te lijf gingen met zwaarden en lansen. Maar de huid van de grote draak was veel te dik. De lansen braken als luciferhoutjes af op zijn sterke schubben. En het leek alsof de zwaarden hem alleen maar een beetje kietelden. Ademloos stond Fico te kijken. Onder de buik van de draak zag hij duidelijk de schatkist staan. Hij zag de gouden munten en diamanten en de ijzeren kroon van de koning lag er bovenop. Kwam een ridder te dichtbij, dan kreeg hij een oplawaai van een sterke klauw of een zwieper van de machtige staart van de draak. De ridder vloog dan wel 5 meter de lucht voordat hij hard op de grond terecht kwam. Al snel droop het leger van de koning af. Zonder kroon. Fico daalde de berg af en liep naar huis. Zijn zusje zat onder de boom voor het huis te zingen. Om haar heen zaten wat egeltjes en konijntjes te luisteren. Ook de grote hond van de buren die altijd zo hard blafte, lag stil te genieten in het gras. En toen kreeg Fico een geweldig idee. De volgende dag beklom hij de berghelling weer, maar nu samen met Bella. Ik ben een beetje bang voor de draak, Fico, zei Bella. Ja, natuurlijk, ik ook, zei Fico. Maar we moeten het proberen. Het enige wat je hoeft te doen, is zingen. Bij de smalle ingang van de grot begon Bella al te zingen. Dat klonk altijd wonderschoon. En eenmaal binnen galmde het nog mooier. De hele grot vulde zich met het prachtige, heldere geluid van Bella. En daar zat de grote, gevaarlijke draak. Hij torende hoog boven de schatkist uit. En wat altijd met de kippen en de konijnen gebeurde, gebeurde nu ook plotseling met die grote draak. De draak wist niet wat hem overkwam en luisterde ademloos naar het betoverde geluid en het gezang van Bella. Blijf hier maar staan zingen op een afstandje, fluisterde Fico in Bella's oor. Toen liep hij heel langzaam in de richting van de draak. Die zat helemaal stil. Nog 2 meter, nog 1 meter, nog 1,5 meter. En toen, Fico stond nu half onder het gigantische beest. Bibberend ging zijn hand naar de kroon en hij pakte hem. Op dat moment leek de draak uit zijn roes, uit zijn slaap te ontwaken. Zijn kop zwierde naar beneden en Bella schrok ontzettend. Ze stopte plotseling met zingen. Rennen, Bella! Schreeuwde Fico en hij zette het op een lopen. De draak kwam naar achter en rende ineens achter hem aan, maar Bella rende niet weg. Ze begon heel zachtjes weer te zingen. De draak schudde nog een keer woest met zijn kop en rolde met zijn bolle ogen. Rook kwam weer uit zijn neusgaten, maar toen werd hij wel kalm en luisterde hij naar Bella. Fico hield de kroon stevig vast en hij fluisterde,
achteruit, maar blijf doorzingen. En zo verlieten ze samen de grot. Eenmaal buiten holden ze half struikelend de helling af. Hoera, hoera, we hebben de kroon, riepen ze blij. Majesteit, dat monster is onverslaanbaar, zei de opperridder intussen tegen de koning. Geen enkele ridder is sterk genoeg om de kroon te bemachtigen. Ja, maar toch moet ik hem terug hebben, zei de koning. Dan zal het met ons land weer beter gaan. Majesteit, hier is de kroon. Een heldere stem klonk opeens door de zaal. Daar stonden twee kinderen, een jongen en een meisje. En tot grote verbazing van de koning en de opperridder liep het meisje naar voren, maakte een nette buiging en gaf de kroon aan de koning. Die stamelde, maar hoe kan dat nou toch? Hoe is dit mogelijk? Dit is hem echt! Dit is geweldig! Even later vertelden Fico en Bella hoe het hun was gelukt de kroon te bemachtigen. En de koning zei wel 20 keer hoe dankbaar die was. En daarna wilde hij meteen horen hoe mooi Bella kon zingen. Alle ridders, lakeien en hofdames kwamen luisteren en iedereen werd er stil van. Fico en Bella, nou, die kregen een eremedaille en een forse beloning. Dat kon er ook wel vanaf, want het ging gelukkig al snel weer een heel stuk beter met het land. Wat zo'n kroon toch al niet kan doen, zei de koning. Of zou het toch bijgeloof zijn? Dat was het verhaal van de draak.